Het is 5 uur. Goedemiddag en welkom bij Joet. Er is 5000 liter paraffine ongespeeld aan de Waadkust tussen Ternate en Zwartehaan. Het kerstvetachtige gwot luidt verspraat door een strook van 20 kilometer. Rijkswaterstaat is van de morgen begonnen met het opruimen van de paraffine. Alles wordt met de hand dienen om de natuur zo min mogelijk te steuren. Waar de paraffine bij komt is nog onduidelijk. Er wordt toch door een olietanker of boorplatform. Rijkswaterstaat had de paraffine onder ziekje litten. In de algemeenheid wordt aangenomen dat paraffine in principe niet schadelijk is voor het milieu als het pure paraffine betreft. Nou, onze eerste analyses van Rijkswaterstaat is gebleken dat deze paraffine pure paraffine is. Desalniettemin kan het natuurlijk wel schadelijk zijn voor vogels, want vogels kunnen het opeten. Het opruimen wordt nog een week. De politie had 4 mannen aangehouden voor een gruttel coniferenbrand in Drachten. De verdachten binnen tussen de 16 en 21 jaar. De branden zorgen voor een soort onrust. Het laatste jaar hier ben op 50 plakken coniferen in de brand stutsen. De verdachten hebben tussen 20 zaken bekend. 12 van deze man, de man van 20 en 21, die ben jij bij de politie en justitie in de aanraking geweest. Die ben ik veroordeeld ter zake brandstichting. Maar het is net duidelijk wat nog een motief hier. De politie is nog dwaande met een onderzoek naar containerbranden in Drachten. De 4 mannen die het aanhouden binnen worden hier net van verdacht. Skieterij op onlisplakken van de marrekrieten bleut een probleem. Bemanningen van Iepenboten zonder huske broeken de plakken geregeld als Iepenbieren wc. Smakelijk is het net, maar zo luidt het erheen in soort bosjes op eilandjes in de Frieske Marne. Maar mooi waar zwaagt het van stankoerlijst en ergernis van de mensen op het wetter. Recreatieschip de Marrekrieten beheert de onlisplakken in het boetengebied en het zit met het wildskietprobleem in de magen. Een proef met een zelfverschillend huske bij de Fluizen kostte €10.000, maar misleren. Je zit op een plak waar het geen elektrisch is, dus je moet het op een andere manier van energie voorzien. En je hebt te krijgen met vandalisme en dat is heel spietig, maar dat is dergelijk het geval. Een paskleren oplossing in de nevens de Marrekrieten net, als zo'n meesken haar gedrag verhoren matten. Een mansje en een wiefke. En beide weeg je 300 gram. De panda-twilling in Aquazoo in Ljouwert. Begin juli ben ze binnen. En van de morgen onderzocht droeg een bistendokter. De 3 weken oude panda's worden goed besjoen en krijgen een chip in spuiten. Dan wordt er sjoen naar het geslacht. Ja, daar komt moeders aan hoor. Dit is een jongetje. Een jongetje. Er wordt wat hier plukt om het DNA veilig te stellen. En dan is de tweede panda onbaar. Dit is een meisje. Een jongetje en een meisje. Nou, kun je eindelijk namen verzinnen. Bezoekers krijgen die jongen nog net te zien. Dat gebeurt net eerder als hoe 3 mannen. De provincie Friesland aangraven en in zee trouwen. Het is een plan van de Grenslander Sybren Plieger. Het begon als een grap op de social media site Facebook, maar intussen haal meer dan 5000 mensen aanbeen om te helpen. Friesland moet losgekept worden en dan tussen de Watereilanden terug via de Noordzee opdrouwen. De 19-jarige Plieger zei dat hij zelfs neertje in Friesland had. Hij wie gewoon benijd hoeveel mensen haar fine koen in zijn idee. Dat het duizenden wieren hier net verwachten. Op 19 augustus, 4 uur middags, moet het gebeuren. En dan ben we daar onder waarsverwachting. En vannacht is het bewolkt, er stiert een zwakke of matige noordeeste wind en het is een graad of 12. En morgen is het droog met bewolking en zinnen en het is morgen maximaal 19 graden. En dan zo via deze kwart editie van Joet om 6 uur in de Meernijs. Nog een mooie dag verder.